Ik heb hier nog wat vlekken. Waar al gezichten van gemaakt zijn. En dit heb ik met aquarelverf gedaan. Het is een beetje op een gouache-achtige manier aangebracht. Dus echt veel dikker, dat het transparante een beetje weg is. En hier heb ik gezichten gemaakt. En je kan in de vlek tekenen, maar ook buiten de vlek. En dan gebeurt er weer iets anders. Je kan natuurlijk ook helemaal losgaan met emoties oefenen. Of dat je met mannen en vrouwen afwisselt. Of met kinderen. Die hebben weer andere verhoudingen in hun gezicht. Er zijn ook een aantal, vind ik, superleuke lessen. Ik heb echt ontzettend gelachen tijdens die live opnames ook. Van de gezichten maken. Omdat ik eigenlijk, het was van durf lelijke dingen te maken. Nou, dat ging alle kanten op. En uiteindelijk was het resultaat heel, heel cool. Dan zeg ik het zelf. En emoties hebben we ook een keer helemaal doorgenomen. Dus dat staat ook allemaal op de Happy Academy. En ik heb hier, er staat zoveel in het schetsboek. Maar ik heb hier volgens mij, nog een paar bladzijden. Kijk, wat ik dus doe, ook is voorafvlekken maken. En dan neem ik het bijvoorbeeld mee op vakantie, in de trein of in de tuin of wat dan ook. En dan ga ik daarmee tekenen. Op een moment dat het mij uitkomt. En ik heb ook hier met mijn dochter een aantal dingen gemaakt. Want hoe wordt het nog leuker? Is natuurlijk samen dingen maken. Even kijken hoor. Was het deze? Nou, je ziet het. Kijk nou, ik word hier al heel blij van.